De vormen van de werkwoorden. Werkwoorden laten zien wat er in een zin gebeurt. Ze kunnen in verschillende vormen voorkomen. Als voorbeeld zie je hier verschillende vormen van het werkwoord wonen. Ik woon in Maastricht. Hij woont in Leeuwarden. Jullie wonen in Almelo. Zij hebben in Enkhuizen gewoond. Kijk nog een keer naar de zinnen. In welke zinnen is de vorm van wonen de persoonsvorm? Ik woon in Maastricht. Woon is de persoonsvorm. Hij woont in Leeuwarden. Woont is de persoonsvorm. Jullie wonen in Almelo. Wonen is de persoonsvorm. Zij hebben in Enkhuizen gewoond. Gewoond is geen persoonsvorm. De vorm van het werkwoord wonen in de zin zij hebben in Enkhuizen gewoond noemen we het voltooid deelwoord. Het voltooid deelwoord begint vaak met ge. Kijk maar naar de volgende voorbeelden. Het heeft geregend. De auto is gewassen. De muziek heeft geklonken. Het spel is gespeeld. Benoem de persoonsvorm en het voltooid deelwoord van de volgende zinnen. De film heeft goede kritieken gekregen. Persoonsvorm is heeft. Voltooid deelwoord is gekregen. De les is in totale chaos geëindigd. Persoonsvorm is. Voltooid deelwoord is geëindigd.